Goejoen. Welkom hier, alweer op het Oudehuizen Kerkhof. Welkom ook de meesten thuis van de televisie. Welkom bij deze hele speciale editie van het Friesk Dicté. Speciale editie, want dat had vanzelfs alles te krijgen met culturele haardstad 2018. Hier in het land van taal. Mogelijk maken toch de Frieske Academie, de provincie Friesland, de AVOEK, het CEDIN en Omroep Friesland. Ja, en het doel is vanzelfs, Joen, om zo volle mogelijk mensen tegelijk Fries schreeuwen te litten. En we willen graag een record. En er staat nog net een letter op papier. Maar dat record hebben we al in handen. Want mijn record zitten we hier met 621 deelnemers. En de beste van Jim, die gaat jong naar huis met de Haatprijs. 2 kaarten voor de nou al legendarische vaststelling, liep het mij. De Stormruiter, met een itentje voor A. En vanzelfs, want daar gaat het Jim om, het gouden dakje. Zeker, het gouden dakje. Waar wil dat nou net? Vanzelfs, elke nie hier op het plein, die schroot mooi. Maar dat kind thuis ook. Zocht dan eventjes op friesdicté.frl. Dan kun je intikken en dan wordt het automatisch ook al hier naisjoen. Nou Arjen, dan stel die nou even mengst in het publiek. Even, dat doe ik. Jere, wat zij er aan van vinden. Dan stel ik hem voor de jury. Nienke Jet de Vries van de provincie. Jelle Bangma van het CEDIN. En de vastzitter, en die mag wel even bij me komen, Hendrik Seijens uit namen van de Frieske Academie. Hendrik, dit is toch geweldig? Dit is machtig mooi, ja. Laten we daar maar beginnen. Je bent wel heel blij met al die Ja. We doen dit hier oors als oorhieren. Hendrik, wat ben nou de grootste verschil? Nou, het grootste verschil is zelfs dat wij hier zitten met 621 mensen en oors wie in het 34-40. We binnen hier op mijn loft, daar zitten we in de stedenszeel en we wonen ook met z'n volle mogelijk mensen. En daarom hebben we het dicté ook wat toegankelijker maken, wat leegdrompeliger, zeggen we dan ook wel, dat meer mensen ook een goed resultaat helpen kunnen. Het is makkelijker, zoals. Makkelijker, vinden wij. Dat jouw moed. Dat is altijd ziekje. Ja, en er is dit hier een finale. Dat is ik oors. Ja, er is dit hier een finale en dat wil zeggen, wij doggen eerst je maaien waar het dicté. En de beste daarvan, dat zie je wij in pauze uit. Die waren dus na de pauze hier op het podium nog terug de monster fieteren als ze echt wel zo goed binnen. Goed. Nou, zo vier is het nog lang net. We zullen haast eerst dat Friesk dicté scrollen. Maar laten we nog even waarom gaan naar Feline hier en zien hoe dat er doet om te gaan. En let op, misschien zitten er nog wel tips bij. Hoe is het? Zwitten? Nee, weer leuk. Hartstikke leuk om te doen. Maar wel dreig. Dus nou een bier? Nee, moeten we trainen, hè? Oké. Even wat frisser in en dan ben ik weer fris. Hoe is het, jongen? Nee, goed hè? Ja, best. Nou, mooi. Hoi. Hoi, Afke. Hoi. Hoe is het met mij? Ja, goed. Ik ben best wel wurg eigenlijk. Burg. Ja, het is het wie de zonzin, maar het wie haast een boekwerk. Op een ik echt dat ik er lekker in zie. Dat kist ik wel om eens krullen zien. Maar toen kreeg ik ook een punt dat ik begon te twijfelen. Ja, dan begint te krassen en zo. Dat moest eigenlijk net waar, want dan brengt hij zelf ook wel een beetje in de war. En het docht mij deugd dat na jaren mannelijke hegemonie wij nou een vrouw hebben die de eerste prijs had. En dat is Lieske Salverdam. Ja, de winnares van Feline hier, die staat nou naast mij. Kon je nog gewoon oestritten? Ja, dat kon, maar ik wou aan alle kanten oorsprutsen en lokweesken. En vreeg je mensen jou nou ik van hoe je dingen stavrimatten? Want dan denken ze, ja, Jo had doen, Jo zult wel weten. Nee, dat gebeurt net zo. Dat gebeurt net. Dus je kan nog wel een restige lim hebben. Ja, zeker wel. ja. Jo, moet er nou het zien al deze mensen opnemen. Hoe hij jou je tarret? Nou, net al te volle, want ik je oren drokten.
Hier nou de drukte is oké. Dus je stapt er gewoon zo in. Ja, we zien wel wat het wordt. Ja. Dank u wel en een heel soort succes daar wenske aast. Ja, Lieske had er net echt taret, Arjen, ze doet maar wat, zei ze. Hoe je dat verderop op het plein? Nou, ik ken het even vreetje, want ik sta hier bij een oud-winnares. Zwaan Postma. Jou bent winnaar van welk jaar wie het? 2008. Oh, dat is alweer heel lang lien. Ach, dat is... Ken jou het nog? Nou, ik onderhoud het alle dagen. En hoe doe je dat dan? Op Twitter. Op Twitter? Ja. Jou zit op Twitter? Ik zit op Twitter en als ik twitter, dan doe ik het in het Fries. Ah, zo gezond. En waar had jou nou moeite mee? Nou, met die nieuwe stavering. Dat vind ik wel moeilijk. Dreig, mag ik zeggen. Met CH, hè? Ja, met CH. Ja. Ja. Daarom had ik 2 jaar net meedien aan het dicté, want dan moest ik weer studeren. Ah, dus eigenlijk kunnen we nou stellen, jou bent misschien nog wel in topvorm. Ja. Zo gezond. Nou, ze bloot er heel beskierd onder. En dan ben net gewone Friesen. Sorry dat ik het zeg als gewone Fries. Nee, dan ben ik beroemde Friesen. Zoals hier, ja, de sterkste man van Friesland nog altijd, hè? Wout Zielstra. Wout, vertel eens, jongen, hoe is het die taret? Ik heb een soort moeite met een nieuwe stavering, maar ik heb moeite met de oude stavering. Ik hoef net te twijfelen, ik val in mijn hart. Ja, toch dat vooral. Want ik heb begrepen, dat is dit together maar die zoon. Ja. En Wout junior. Oh, zit best bij. Ja, want ik zeg al een foto op Facebook. Je wie een onderwijs. Is er nou ook een soort van onderlinge strijd? Ja, dat is er altijd. Vanmiddag hier wel een wedstrijddemonstratie. Dat het er won van mij, maar gewichten. Dus het is tijd voor revanche? Het is nou even dat ik het weer even rug ja. Oké, nou ik ben heel erg benijd. Succes Wout, Wout junior. En dan hebben we hier ook nog Hap de Moede Hoop. De nieuwe presentator van het Klokhuis. Hap de Moe, is het nou Klokhoes of gewoon Klokhuis? Klokhoes, hè? Klokhoes. Hey, hoe is het die taret, jongen? Vies te min. Ja. Te min? Ja, het krijgt als squallen die ik altijd vies te weinig van. Maar toen kwam ik gewoon op fut muxeren. Dus ik hoop van die uniek eigenlijk. Dus alles gewoon fonetisch en zo nou en dan een kapje? Nou ja, ik probeer iemand gehad en een stukje door. Oké. Nou ja, een heel soort succes voor elke nieuwe verzels die je zit op het Oudehuis het Kerkhof. De speelregels. Je hebt alle jaar een sluif op je tafeltje. En in die sluif zit een witte pennen. Die mag je hem eruit halen, want daar ga je hem aast het dicté mooi schreeuwen. Dan is het van belang dat je hem heel goed je namen erop zetten. Dat zeg ik alvast om te beginnen. Dan kun je daar geen flaters mooi maatje. En aan de eind van het dicté zullen we dat mooi met konijn. Maar dat vertel ik je hem aast wel, want daar zit je hem nou voor zelfs hier dan het op te wachten. Nee, wordt er al skodden. En dan, ja, het doel is om zo min mogelijk flaters te maken. Maar Hendrik, wanneer maak je nou een flater en hoe telt dat? Ja, een flater, dat kan alle soorten wijzen vanzelf. Je kan een dakje net schreeuwen of vergeten hebben, of je weet net dat het erop moet. Dat kan verkeerd wijzen. Is dat een hele flater? Nee, dat is net een hele flater. Dat is een hele flater. En gewoon alles wat verkeerd is in een flater. Oké, dus we zullen hier spektaal, dus ik verkeerd schreeuwen, dat ben dan, ja, ik vind dit dan een heel spektakel, dat denk ik dan even doen. Maar als je dat verkeerd schreeuwen op verschillende manieren, dan is dat in een flater. Ja. En als je woorden om elkaar schreeuwen of net en het maat vol of voorzom? Dat is echt in je flater. Oké. Dus als je 2 woorden hebben en zoals wat nou op het scherm is, naar je madem, is goed, 0 flaters. In je flater, dat is als je het met 2 D-skreun hebben en als je dan ook nijen en madem nog los hebben, dan blijft dat in je flater. Oké, nou dat is duidelijk en dat geldt misschien ik wil weer een beetje moed. Ja, ik zag gewoon al knikken hier. Goed, je kunt nog even de vingers rekken en strekken, maar hou het papier wel vast, want anders wordt dat voort. We beginnen dadelijks en met de meesten die het beste doggen spelen wij aast de finale. En daar wordt dan ik de winnaar bepaald van het Grut Fries Dicté 2018. En dat dicté in dit hier schreeuwen speciaal toch Welmoed Sietsma van het Jeugdjournaal. En speciaal vanuit de Jeugdjournaal Studio. Zal zij het nou 1 keer voorlezen, je moet nog net mooi te schreeuwen. Luister je eerst maar even naar Welmoed. Een kleedje in de Prinsentuin. Het is 10 dit joen en 2 jonge vrouwen zitten op het terras. De woelige stad is vol leven. Auto's jaaien voorbij, scooters goensje en ronkje. Kriekkraakjende fietsen rieden troreert. Stimmen roezemoosje in een scala ontalen.
De fammen, haar strietigers, praten over haar tijd op de middelbare squallen. Het wiene oren loeden der en doe. Maas hier een betiert jerstje van vieren omkomen. Zwieren fietstassen vol met kranten, rateljens in de spijken. Van wie is oer lekker op jouw toen? De wind die het roesde, kliesters die het zong. De opbare brommen van de boorjongen die het oer de smelle diek jagen. Altijd winnen ze te gerren. Met een surfplanken efter de boortoen op een bonkeveert. Gek jaaien en skatterlijtje. Op een kleedje liggen in de Prinsentuin. Wacht je op neert, maar dreamen van alles. Twa dwersbongels, tiet squatje schoolje en ziekje om verdievedage in de doelensteeg. Dat de nacht uit douche in discotheek Fire. Om het zwitharen bij de Beerligdel rint. Jaren later zit ze met haar twaan voor het café. 144 kilometer van de oude hou af. Maar in één ligt het er heel dichterbij. Ze klinken elk met een glas ijskoude gin tonic en beide weten ze het. Eén keer gaan we weer om. Dat us ben het ek mij meidje kennen. En dat je toch, want wat een Fries in de kop had, had er net in de kont. Dank u wel, Welmoed. Oeh, ja. Ja, er wordt wat zuinigjes applaudisseerd. Want mensen denken, het is misschien toch best wel moeilijk. Ik zal de tekst nou zin voor zin voorlezen in kwatte stikken en wut voor wut. Dat zal ik heel rustig en duidelijk doen, zodat je hem alle tijd hebt om mooi te schreeuwen. En onder een zal ik het hele dicté volslijn nog een keer voorlezen. Ben je hem er klaar voor? Jo, zeggen ze. Oké, eerst de namen dus duidelijk op het papier schreeuwen. We beginnen makkelijk. En dan begin ik voor te lezen. De titel. Een kleedje in de Prinsentuin. Ik lees de eerste zin volslijn voor. Het is dinsdag te jong en 2 jonge vrouwen zitten op het terras. De woelige stad is vol leven. Auto's jaaien voorbij. Scooters goensje en ronkje. Kriek-krakjende fietsen rieden trogreert. Stem roezemoezie in een scala om talen. De fam, haast trietigers, praten over haar tijd op de middelbare squallen. Dat wie zin 1, ik lees hem nou in stikjes. De titel nog even voor alle duidelijkheid. Een kleedje in de Prinsentuin. En het is heel stil. Een kleedje in de Prinsentuin. Het is dinsdag te jong. Het is dinsdag te jong. Het is dinsdag te jong. En 2 jonge vrouwen en 2 jonge vrouwen en 2 jonge vrouwen zitten op het terras. Zitten op het terras. Punt. Zitten op het terras. Punt. De woelige stad. De woelige stad. De woelige stad is vol leven. Is vol leven. Punt. Is vol leven. Punt. Auto's jaaien voorbij, komma. Auto's jaaien voorbij, komma. Scooters goensje en ronkje, komma. Scooters goensje en ronkje, komma.
Scooters, goensje en ronkje. Komma. Kriek-krakjende fietsen. Kriek-krakjende fietsen. Kriek-krakjende fietsen. Riede troch reed. Punt. Riede troch reed. Punt. Stem roezemoesje. Stem roezemoesje. Stem roezemoesje in een scala. In een scala. In een scala ontalen. Punt. In een scala ontalen. Punt. De fam, komma. De fammen, komma. Hast trietigers, komma. Hast trietigers, komma. Hast trietigers, komma. Praten oer harren tiet. Praten oer harren tiet. Praten oer harren tiet. Op de middelbare squallen. Punt. Op de middelbare squallen. Punt. Het is tiensdie te joen en 2 jonge vrouwen zitten op het terras. Punt. De woelige stad is vol leven. Punt. Auto's jaaien voorbij, komma. Scooters goensje en ronkje, komma. Kriek-krakjende fietsen rieden troch reed. Punt. Stem roezemoesje in een scala ontalen. Punt. De fammen, komma. Hast trietigers, komma. Praten oer harren tiet op de middelbare squallen. Punt. En dat wie Sin Ian. Arjen, hoe gaat het? Ja, nou, ik vind het al behoorlijk dreig, maar ik kan het even vreetje. Ik vreeg het even aan jou, meneer. Hoe gaat het? Oh jee, dat klinkt net veelbelovend. Wel aardig. Wel aardig? Ja, het wel. Wat wie nou het meest vervelende wordt? Roezemoesje. Roezemoesje, ja. En kriek-krakjend? Nee, dat voelt daar. Dat voelt daar? Ja, dus het gaat wel aardig eigenlijk, zei ze jou. Ik hoop je dat het goed gaat. Nou, een heel soort succes. Gauw verder met Sint-Wa. Ik lees hem eerst vol sluin voor. Het wiene oren loeden daar en doe. Moas hier en betiet jedeste van vieren onkomen. Zwieren fietstassen vol met krampen. Rotteljend tjen de speken. Van wiens oer lekkem op lauwet oen. De wien die het roesde. Kliesters die het zong. De opbare brommer van de boorjongen die door de smelle diek jagen. Daar komt hij in patten. Het wiene oren loeden, komma. Het wiene oren loeden, komma. Het wiene oren loeden, komma. Der en doe, punt. Der en doe, punt. Der en doe, punt. Moas, hier en betiet. Moas, hier en betiet.
Jædest ze van vieren onkom, punt. Jædest ze van vieren onkom, punt. Zwieren fietstossen. Zwieren fietstossen. Zwieren fietstassen vol met kranten, komma, vol met kranten, komma, vol met kranten, komma, rottelend tjen de spijken. Rottelend tjen de spijken. Punt. Rottelend tjen de spijken. Punt. Van wiens oerlekkem. Van wiens oerlekkem. Van wiens oerlekkem op Ljouwert oen. Punt. Op Ljouwert oen. Punt. Op Ljouwert oen. Punt. De wien die het roesde, komma. De wien die het roesde, komma. De wien die het roesde, komma. Kliesters die het zong, komma. Kliesters die het zong, komma. De opbare brommer. De opbare brommer. De opbare brommer van de boorjongen. Van de boorjongen. Van de boorjongen. Die oer de smelle diek jagen. Punt. Die oer de smelle diek jagen. Punt. Die oer de smelle diek jagen. Punt. Sint-Waar nog een keer volslaan. Het wiene oor loeren, komma, der en doe. Punt. Maar is hier een betiet jædest ze van vieren oenkom. Punt. Zwieren fietstassen vol met kranten, komma, rotteljend in de speken. Punt. Van wiens oer lekkem op Ljouwert oen. Punt. De wien die het roesde, komma, kliesters die het zongen, komma, de opbare brommer van de boorjongen die het oer de smelle diek jagen. Punt. We zijn op de held. Zin 3. Ik lees hem eerst volslaan. Altijd wienen ze te gjeren. Mijn surfplanken efter de boot oen op een bonke veert. Gekjaaien en skatterlaatje. Op een kleedje lissen in de Prinsentuin. Wacht je op neert, maar dreamen van alles. 2 dwesbongels die het squaltje schoeien. En ziek je om verdividage in de doelensteeg. Te de nacht uit doen ze in discotheek Fire. Oont het zwitharn bij de Beelig Delrind. Altijd wienen ze te gjeren. Punt. Altijd wienen ze te gjeren. Punt. Altijd wienen ze te gjeren. Punt. Mijn surfplanken. Met een surfplanken efter de boot oen. Efter de boot oen.
efter de boot oen op een bonkeveert, komma. Op een bonkeveert, komma. Gekjaaien en skottenluidje, punt. Gekjaaien en skottenluidje, punt. Op een kleedje. Op een kleedje. Op een kleedje. Lizze in de Prinsentuin, komma. Lizze in de Prinsentuin, komma. Wacht je op Neert, komma. Wacht je op Neert, komma. Wacht je op Neert, komma. Maar dromen van alles, punt. Maar dromen van alles, punt. Twa dwersbongels. Twa dwersbongels. Twa dwersbongels. Die het squaaltje schoelje. Die het squaaltje schoelje. Die het squaaltje schoelje. En ziek je om verdievedage. En ziek je om verdievedage. En ziek je om verdievedage. In de doelensteeg. Punt. In de doelensteeg. Punt. In de doelensteeg. Punt. Ta de nacht u douche. Ta de nacht uit douche. In discotheek Fire, komma. In discotheek Fire, komma. In discotheek Fire, komma. Oont het zwit. Oont het zwit. Oont het zwit. Harren bij de belig. Harren bij de belig. Harren bij de belig Delrind. Punt. Delrind. Punt. Komt hij nog een keer? Altijd wienen ze te gjeren. Punt. Maar een surfplanken efter de boot oen op een bonkeveert, komma, gekjaaien en skottenluidje. Punt. Op een kleedje lizze in de Prinsentuin, komma, wacht je op Neert, komma, maar dromen van alles. Punt. Twa dwersbongels die het squaaltje schoelje en ziek je om verdievedage in de doelensteeg. Punt. Ta de nacht uit douche in discotheek Fire, komma, oont het zwit harren bij de belig Delrind. Arjen, rint het zwit bij de kandidaat nou bij de belig Del? Hoe liekt het? Nou ja, misschien wel. Misschien wel. Maar ja, ze zeiden dus van tevoren, of Doos zei dus eigenlijk Miranda, van het is volle makkelijker als oriëren. Ik zal even vreten of dat echt zo is. En dan toch ik weer eventjes bij Zwaan Postma, je weet het misschien nog wel, de winnaar van 2008. Die zei van tevoren, ik ben in topvorm. Nou, hoe gaat het? Dat zei niet ook. Oh, zei ik dat? Ja, en ik zei net... Jo beaamde dat. Ik zei net nee. Hoe gaat het? Nou, wel aardig. Valt me net al. Nee, wat wie het meest lastige wordt? Nou, ik hoor en wordt net goed verstaan. Dan leidt... Ja, dan kist... Als je het net goed schreeuwt, dan kun je altijd nog Miranda de schuld, Jan. Ja, dat ook. Maar ik vind squaltje schoolie vind ik een heel mooi Fries woord. Ja, prachtig. Vind jou ook? Ja, dat deed nooit. Nee? Een heel braaf famke hebben we hier, de winnaar van 2008. Nou, nog in je zin, Miranda.
Ja, en ik lees hem aanst nog een keer volslaan vaart, dus misschien verstaan je het dan wel goed. Jaren later zitten ze met haar twaan voor het café. 144 kilometer van de oude hou af. Maar in één liep het er heel dichterbij. Ze klinken elk met een glas ijskoude gin tonic. En beide weten ze het. Eén keer gaan wij waarom. Dat uw baan het ik maatje kennen. En dat gaat terug, want wat een Fries in de kop had, had er net in de kont. Leuk laatste woord, hè? Kont. Daar komt hij in stukjes, de laatste zin. Jaren letter. Jaren letter. Zitten ze met haar twaan. Zitten ze met haar twaan. Zitten ze met haar twaan. Zitten ze met haar twaan voor het café. Komma. Voor het café. Komma. Voor het café. Komma. 144 kilometer. 144 kilometer. 144 kilometer van de oude hou A. Punt. Van de oude hou A. Punt. Van de oude hou A. Punt. Maar in ien liek het er. Maar in ien liek het er. Liek het er. Heel dichterbij. Punt. Liek het er heel dichterbij. Punt. Ze klinken elk. Ze klinken elk met een glas. Ze klinken elk met een glas. Met een glas ijskoude gin tonic. Ijskoude gin tonic. Ijskoude gin tonic. En beide weten ze het. Dubbele punt. En beide weten ze het. Dubbele punt. En beide weten ze het. Dubbele punt. Eén keer gaan wij waarom. Eén keer gaan wij waarom, komma. Eén keer gaan wij waarom, komma. Eén keer gaan wij waarom, komma. Dat us baan. Dat us baan. Dat us baan. Het ik maatje kennen. Punt. Het ik maatje kennen. Het ik maatje kennen. Punt. En dat giet terug, komma. En dat giet terug, komma. En dat giet terug, komma. Want wat een Fries. Want wat een Fries. In de kop had. In de kop had. In de kop had, komma, had er net in de kont. Had er net in de kont. Punt. Ik doe deze zin nog even een keer volslaan. Jaren later zitten ze met haar twaan voor het café, komma. 144 kilometer van de oude hou A. Punt. Maar in één liek het er heel dichterbij. Punt. Ze klinken elk met een glas ijskoude gin tonic. En beide weten ze het. Dubbele punt. Eén keer gaan wij waarom, komma.
dat us bern het ik mij maatje kennen. Punt. En dat giet terug, komma, want wat een Fries in de kop had, had er net in de kont. Punt. Ik lees hem nog 1 keer volslijn voor. Een kleedje in de Prinsentuin. Het is tiesdie te joen en 2 jonge vrouwen zitten op het terras. Punt. De woelige stad is vol leven. Punt. Auto's jaaien voorbij, komma. Scooters goensje en ronkje, komma. Kriek-krakjende fietsen rieden trog reet. Punt. Stem roezemoesje in een scala ontalen. Punt. De fam, hast tritigers, praat oer haar tiet op de middelbare squallen. Punt. Zin 2. Het wie in de oren loeren, der en doe. Maar hier en betiet, jerdeste van vieren onkom. Punt. Zwieren fietstassen vol met kranten, komma, rotteljend in de speken. Punt. Van wiens hoe lekker op jou het oen. Punt. De wien die het roesde, komma, kliesters die het zong, komma, de opbare brommer van de borjongen die door de smelle diek jagen. Punt. Sint-Rijen. Altijd wienen ze te gjeren. Punt. Maar een surfplanken efter de boot oen op een bonke veert, komma, gekjaaien en skatterlaatje. Punt. Op een kleedje lissen in de Prinsentuin, komma, wacht je op neet, komma, maar dreamen van alles. Punt. 2 dwersbongels die het squaltje schoelje en ziek je om verdividage in de doelensteeg. Punt. Ter de nacht u douche in discotheek Fire, komma, oont het zwit hadden bij de Beelig Delrind. Punt. Zin 4. Jeden letter zitten ze maar haar 2 voor het café, komma. 145 kilometer van de oude hou A. Punt. Maar in ingen liek het er heel dichterbij. Punt. Ze klinken elk maar een glas ijskoude gin tonic en beide weten ze het. Dubbele punt. 1 keer geen wijn waarom, komma. Dat is bijna het ik mijn maatje kennen. Punt. En dat giet toch, want wat een Fries in de kop had, komma, had er net in de kont. Punt. Arjen, dubbele punt. Ja, het zit erop. Een zucht van verlichting hier op het plein. Ik ging even naar de winnaar van de bekende Friese van vorig jaar. Scrooster Hilde Talsma. Hilda. Ja. Het zit erop. Het zit erop, ja. Hoe giet? Het weer minder dreigers vliegen hier, maar dat vond ik een mooi verhaal. Want het ging om Frieske hinders, dus dat spreekt me meer aan. Maar er zitten wel een paar woorden in werk, ja, die ik wel dreig vond. Vertel eens welke. Nou, eigenlijk is 144. Als dat voluit schreeuwen maakt, dan was het gewoon een getal schreeuwen maakt. Nee, voluit. Ja, voluit. Ja, dat hek ik die, maar dat... Oh, is viesten te makkelijk natuurlijk. Dat vond ik een lastige. En er weer nog een, ja, ik versteer het net zo goed. Liek het er heel dichtbij of dichtbij? Dat vond ik een... Oké, maar gin tonic is best wel goed. Dat hoop ik. Hey, succes. Ik ga toch nog eventjes weer naar Wout. Wout, toch een beetje hè, de concurrentie, maar die zoon. Hoeveel flaters had Tinkst? Ja, is nou ontel. Ik geef je verhaal nog makkelijk. Dat beslist net, Jer. Ik twijfel. Hast dan heel soort woorden. On alle woorden of on een peer? Hast alle woorden. Ik kwatte woorden, zoals. De, het, een. Ja, juist. Daar zit ik altijd. En ouwe van de alde ouwe. Ja, nou daar zitten we nou, hè? Rare woorden. Ja, nee, ouwe. Hoe die liedse woorden heb ik zelfs al. Nou ja, dan ben ik het misschien wel, ja, dan tref ik daar net in de finale, denk ik. Nee, dat denk ik net bij. Nee. Maar wel mooi, dat is de best, Wout Sjoerd. Ja. Nou, Miranda, ik denk, nice, of net? Ja, zeker. We gaan nou mijn koersdicté nice, dus check al je nog even 1 keer goed dat je naam erop zit. En dan jou je hem al je eigen dicté oer om die jongen die het vlak achter je zit. Ja, en het dicté van de achterste, net in paniekeruitje achterin, dat wordt innaam toch uw gastheren en vrouwen. En die worden dan terugscoot naar de vaste riegen. Ja, net denken dat je hem er zo makkelijk van wou komen.
Dan zullen we dadelijk met elkaar het dicté naai en dan kun je de rede pen weg verbroeken. Maar ik denk, we moeten even een beetje ontspannen en even een beetje bekomen. En dat doen we met muziek van Wiebe Kaspers. En die, die schrikt nou, want die denkt, oh jee. Hij had ik mooi die in het dicté. Kom maar naar voren, Wiebe. Heel kwaad, hoe ging het bij jij? Ja, beter als ik dacht. Alleen nog, ja, sommige beginnen aan te twijfelen. En dat hier ik bij... nou, ik hier bij Gin Tonic natuurlijk wel. Maar ik bij... Ah, wat weet nou? Ik weet het niet meer. Wist niet meer. Nou, hin het niks. We willen graag eerst even naar die lustrie. Wat vies nou moeilijker? Muziek schreeuwen of een Friese dicté? Muziek schreeuwen. Muziek schreeuwen, oké. Nou, maar we willen graag even naar de lustrie. Vlien, Marianne Vlien, Wiebe Kaspers en daarna zullen we dicté naar. Maar eerst even lekker ontspannen. Komt-ie. Mariana is het weer, is nou loker. Je meer mij net, hè? Dat niet je mij. Je meer mij net, hè? Nee. Jij reed mij nou hoor? Ja. Mariana is het weer, is nou loker. In gesprekken maar hier door de taal. Had je zelfs van mij net zin, liet het streamen. Verskoel je daar net efter door de verhaal. Het gaat lang om leeg in deze wilde achtbaan. Vaak veel te vrije val en es ist fest und letzte. Ja, daar praten 100 uit, Mariana. En ik moet lopen dat het goed gaat, maar hij. De ziek is wel wat nice, maar Mariana. In de doos en draag zo juist in les, maar hij maar. Want het gaat vol gas verder. En de bochten zoals te let. Oh, het komt op een kop verkeerd als de waag is. Die is de laatste die het kiest. Van Mariana, het is weer ook is kiezen. Hij vaart in trainen net voort. Doos zweeft net alleen. Ik zit altijd efter die. Hier gaat het dezelfde deel te stroog. En ook al is het reeg, ik kies omheen. Dus hard vast, want is het rest, Mariana. De lees het meeste terug er vol wat ik in. Want alles leven dat stoot in als dat gestoot. Hij was net bang. En
Dank u wel, Wieber. Nou, en dan moest we zitten gaan en hij schroot zij even een dicté, zong zij even een noemer en zal nou ook even weer een dicté naasje. Zo gaat dat je van de jongens. Begin het maar met een naasje. Dat het goed is, hij hem al hier nou een exemplaar van degene die het van hem ziet op je tafeltje lezen. Vastzitter van de jury, kom erbij. Begin het maar met een naasje. Nog even één keer de speelregels. Wanneer en hoe tel je een flater? Een flater. Een flater. Microfoon. Een flater is als een wat verkeerd skreun is. Dat kan dus wijzen een haatletter die er staan moet. En het staat een streekje vergeten, een letter verkeerd of een letter vergeten, een dakje of een streekje vergeten. Dat binnen al je flaters. En ik woorden die het los of vast skreun worden moeten, zo wordt als nije madem, wat we hier op het scherm zeggen, als het ongelkoor mat nije madem. Zij is het goed, 0 flaters. Zit er 1 schreeuwfout in, is een flater, maar is het echt nog los en een schreeuwflater, bloot het 1 flater. Oké, dat is duidelijk. Dan gaan wij zin voor zin het dicté maar bedeld, dacht ik, hè? Ja. Dat doen we. Intussen doet de microfoon het, ja. De microfoon doet het, ja. De eerste zin. Het is Ties die te jong en 2 jonge vrouwen zitten op het terras. De woelige stad is vol leven. Auto's jaaien voorbij, scooters goensje en ronkje, kriekrakjende fietsen rieden toch reed. Dan wil je terug te opmerken, titel? De titel, een kleedje in de Prinsentuin. Ja. Begin we daarmee. Kleedje, dat is met dubbel E verzeld. En denk om Prinsentuin met een haatletter en een streekje op de U. Dat wie de titel. Oké. En dan het eerste pad van zin 1. Ties die te jong helemaal on was skreun. 2 jonge vrouwen. Vrouwen, dat is het meertal. En daarom echt dus dat wordt lieu. Doen mensen dat vaak verkeerd? Nou, dat zou kennen. Hij is hem er wel even uitpikt als ik een leer dat geen je denkt, nee, dat is ook net zo. Nee. Die zitten op het terras. Met 2 R'en en dan de punt. Maar wij zoeken net naar de interpunctie bij het naaitje. Dat telt net. Dus dat je een punt of een komma vierte, jouwt niet. Nee. Dan de woelige stad, met OE, woelige stad, met dakje erop, is vol leven. Auto's, die apostroof voor de S, die telt wel. Jaaien, met EI, voorbij met een Y. Dan komen we bij scooters. Ja. Scooters is een Engels woord, maar dat maaien wij ook op zijn Friesk staveren. En dan moet het met S, K, U dakje, T, E, R, S. Yes, Jerry Nielsen meisjes. Valt dat met daar? Oké, dus dat mooi. En in het Engels en op zijn Fries. Ja. Oké. Goensje met U dakje en ZJ ronkje. Dan krijgen we kriekrakjende. Ja. Nou, die Y weer zelfs geen probleem. Maar kriekrakje, dat bestaat dus uit kriek en krak. En daar moet wel die dubbele K staan. Oké, dubbele K bij kriekrakjende. Fietsen, Y, rieden, trog, reed. Met een D aan de ein. Met een D aan de ein. En de flaters moet je hem even met reed opschreeuwen. En om de ein bij elkaar optellen. Maar Safie, ben je nog net? Want dit wie nog maar het begin. Dan krijgen we het tweede pad van die zin. Stimmen roze moesje in een scala ontaal. De fammen haast 30ers praten over haar tijd op de middelbare squallen. Nou, stimmen met een E, dubbele M. En dan gaan we naar roze moesje. En daar zit een O-probleem in. Het is echt Nederlands roezemoezen. Dus de eerste is roeze met OE. Ja. En dan gaan we naar moesje. En dat is een Brutsen O. En dan is het wo. En dat doen we met UO. Oké. Om het maar even helder te houden. Ja. In een scala ontalen. Dat lijkt het mij net zo dreig. Scala, gewoon verfriesken met een K.
De fammen haast tritigers. Tritigers uitschreeuwen. Ja, tritigers uitschreeuwen. Praten over haar tijd met een dubbele i, want het is een lang lood. Op de middelbare squallen. Squallen met dubbel L, want dan jou je aan dat dat net scholen is, maar squallen. Dat weer zin 1. Ik zie meestal al de side omslaan voor zin 2. Zin 2. Ja, ik zeg even dat elke niet een saffier is. Meestal doe ik de jas om, want het wordt je wat frisser. Ja, de zinnetje achter de wolken. W-O-L-K-E-N. En als je thuis mooi dien hebt, dan wordt het automatisch knijs, jongen. Dus dat is ik wel lekker makkelijk. Een vraag, ja? Ja, hè, om de eenmaal de flaters bij elkaar optellen, rugsboppen inzetten. Maar Safir Bibi nog net? Nee. Dan de tweede zin. Het wiene oren loeden, der en doe. Maas, hier en betiet, jedest ze van vieren aankomen. Zwieren fietstassen vol met kranten, ratteljend in de speken. Het wiene, met IE, oren loeden, met uw dakje. Der en doe. Der, ik met een E en een dakje. Moas, hier en betiet. En hier en betiet, dat schreeuwen wij als treien lassen worden. Waarom? Waarom, zeist? Ja, dat is nog een keer zo aanpraat. Zeg ik thuis ook altijd. Ja, Zo heb je het aanpraat, zo doe je het. Er zijn wel eens wat woordgroepen die dan heel vast binnen, die dan met streekjes verbonden worden. Maar het woordboek zei bij deze nog dat deze last maakt. En ja, wij moeten u zeg maar het woordboek houden, liep het mij. Ja. Weten wie dat allemaal doen? Ja. Jedest ze van vieren, jedest, maar ik die R erin denk erom, jedest ze van vieren. En vieren, dat had weer een dubbele R, daar zit weer zo'n brekking in. Dat is dus maar I-E, dubbele R-E-N. En aankomen, nou dat is wie is hem zelf. Denk ik wel. Zwieren fietstassen, in een wut, fietstassen, ek met dubbel S. Want het is een kwad lood. Vol met kranten. Ratteljend, tjen de speken. Speken. Speken, met E-A. Wordt op oren plakken ik wel eens speken uitsprutsen, maar bij schreeuwen het toch wel met E-A. Dat is een van de dingen dat je zegt, ja, dat het standaard Fries schreeuwt het met E-A. Speken. En ratteljend is dus maar een A. Ja. Oké. Dan gaan we met het tweede part van die zin verder. Van wiens oerlekkem op jou het aan. Ik zeg het van mij. De wien die het roesde, kliesters die het zongen, de opware brommer van de boerjongen die door de smelle diek jagen. Nou, van alle Friese woorden die beginnen net met een V, behalve een paar hele exotische Latijnse woorden, volt of zo. Van met een F dus. Wiens, dat is een lange I, een heel nasaal nemen we dat, maar dat hoef je met NS. En verder is ik oerlekkem op Ljouwert. Dus wiens, lekkem en Ljouwert ik met een haatletter, want dat zijn plaknamen. Dan on met OA, de wien die het roesde met uw dakje, want dat is in het Nederlands ruisen. En alleen nog als het in het Nederlands OE is, schreeuwen we het in het Fries ek met OE. Dus zoals bij roezemoezennies en roezemoesje, maar hier is het een heel oorwoord, roesde, en dan loopt het met uw dakje. De kliesters met Y. Kliesters, dat is typisch uit de Friese woorden. In het westen en noorden zeggen ze meer de liesters. Ja. Die het zongen. En dan de opwarre brommers. De opwarre brommers, dat zijn de opvoerde brommers. Maar ergens in een Fries boek van Paulus Akkermans, die is zo mooi dat woord opwarre. En ja, dat moest ik in de dicté. Opwarre met O-A-R-R-E, want dat is West zo'n brekkingsgeval. De brommer, geen zwierigheden, dacht ik. Liek het mij net. Nee. Van de boorjongen met UO, die oer de smelle diek jagen.
Diet, denk ik, om die apostrof in diet, die tellen we wel mij. Oer de smelle diek jagen. Ik denk... Daar is een vraag ergens achterin. Ik weet net dat we dat jaren kennen, maar door een poging. Wienen of wienen? Is dat een flater of net? Dat is... Ik denk dat het beide wel goed rekenen worden. Dan stuur ik even naar de jury, ja? Ja, hè? Ja, Ja, je het- beide goed rekenen worden. ja. Oké, goeie vraag. Ja, nee, dat we moeten wel duidelijk blijven. Ja. Dan, We gaan eerst even terug, maar het naasje, denk ik. ja, van Sint-Truijen. Want Sofie, ja, daar ben je nou. Ja. Altijd wien ze te geren. Maar een surfplanken efter de boot aan op een bonkenveert. Gekjaaien en scatterluidje. Op een kleedje lezen in de Prinsentuin. En wacht je op neet, maar dromen van alles. Altijd wienen, daar hebben we hem weer. Wienen of wienen, ze te geren. Te geren onelkoskreun. Ik maak een G, E-A-R-R-E. Maar een surfplanken, dat is gewoon surf. Maar een F en een planken, denk om die E. Efter de boot aan, op de bonkenveert. Bonkenveert is weer een namme, maar een B en dan denk ik dus een haatletter B. Gek jaaien. Ja, dat is op zijn bok wordt er gek jagen. Maar dat is ja gewoon ongaan en grote willen hebben. En je zult het voor je zoeken van. En scatterluidje krijgen we dan. Scatterluidje, dat is met een A ek weer. Dubbel T en leidje ek met AI. Scatterleidje, om maar eens de staveringsuitspraak te broeken. Dan krijgen wij op een kleedje. Kleedje, dat waard in de oude stavering, dat verliezings wordt ik nog maar een T ertussen geschreven, maar dat is nou net meer zo. Kleedje, D-S-J-E. Lizze in de Prinsentuin. Prinsentuin werd maar een haatletter. Tuin ik met uw dakje, of een uw streekje, scherpteken. Wacht je op neet, maar dromen van alles. Punt. Hetzelfde wordt 2 keer verkeerd, dan wordt het maar 1 keer rekenen. Dus de Prinsentuin komt 2 keer voor. Is het 1 keer, of ik 2 keer verkeerd dienen, is maar 1 fout. Dus dat je het in de titel verkeerd dien hè, en je ver, het telt net dubbel. Het telt maar 1 keer. Ja. Dat zijn 2 verschillende woorden. Squallen en squaltjeskoelje, dan gaat het dus om verschillende woorden. Exact gelijke ze woorden. Zitten er ook net zo volle in, maar Prinsentuin wie is een geval, ja. Ik zeg je Faroen nog een vraag. Nou, Er is kreun de. ja, nou, ik denk dat we direct maar net zo'n scherm hadden, want dat is echt wel eens die ene keer spreek je het wel uit en de andere keer net. Dus en het is beide keer een goed Fries. Ja, we kunnen net alle vragen Nee, bedeeld, denk ik. ik denk- Als je het net witte, dan kun je dadelijk nog even hoe lezen maar degene die het naasjurren. Ja, ik denk het wel, ja. En misschien komen we nog op het antwoord. Ik sjur even... Zoiets zouden we? Ja. Dan ben we bij 2 dwesbongels. Die het squaltjeskoelje. Squaltjeskoelje, een mooi woord voor wat Nederlands spijbelen is. Squaltje, dat is ook bij mijn OA. En dan mijn INL. En skoelje, dat is mijn U-dakje. En het is 1 woord onelkoskreun. En ziek je om verdiverdage. Verdiverdage, dat is... een mooi woord ook voor willen en plezier maatje. Wat hebben wij hier, jongen? Dus ook voor die verdage. Nog vol.
Ja, en dat schreeuwen we dus met weer aan het begin een F en dan fur met een R en diverdatie met een V en dubbel A, S, J, E. In de doele steeg met een haatletter. En hier heb ik even de CH op een eind. Frieske woorden eindig je nooit op een G, behalve op ing en zulke woorden, maar zoals een steeg en dat is algemeen CH. Het is een eigen naam. Eigen naam, maar die kan lekker goed voor Frieske worden. Ta de nacht uit douche. Ta de nacht uit de douche in discotheek Fire. Dat is, dat wijst hem zelfs, discotheek op zijn Friesk. Fire, dat is mijn haatletter, want het is weer een eigen naam. En het zwit harren bij de Belg, met E-A-L-C-H, Delrind. 2 woordjes. Dus als je Delrind om elkaar schreeuwt, dan is dat een flater. Ja. Ja. De laatste zin, denk ik. Ja. Jaren later zitten ze met haar twaan voor het café. 145 kilometer van de Aardehou af. Maar in één liep het er heel dichtbij. Dichtbij, dat is beide goed. Ik straap je er zelfs ook al in. Ze klinken elk met een glas ijskoude gin tonic en beide weten ze het. Gin tonic. Gin Wie best dan tonic. schreeuw je dat dus, gin tonic? Gin tonic. Dat zie je hè? Dat is goed, ja? Mijn streekje. En ik gin op zijn Engels en tonic. En twaan. Twaan, dat is gewoon A en een E zonder stipjes of zonder een trema. Café met dubbel E op zijn Friesk staveren. 145, alles aan was kreun. Zonder streepjes. Zonder streepjes. Nou, Aardehou, daar zitten wij hier met een haatletter. En nou wordt er wel eens twijfelen, maar er een dakje op die A, ja of nee. Wij doggen dat eens net, maar als het er al op staat, is het echt goed. Gejuich, Jerk. Dat scheelt weer, ja. Nou, het wordt je A, daar moet het dakje verplicht wel op. Maar in één liep het er heel dichtbij. Dichtbij, dat maakt beide. Voordat je het witte C zie je dat ene en dan bedoel je het oren. Dus we rekenen het beide goed. Ze klinken elk met een glas. I-skade. I's met dubbel I, want het is al echt een lange I. I-skade gin tonic. Nou, we hier er al over. Maar dat streekje dus. En ik neem aan dat hij ook dat goed hier. Nee. Nee, ik hier het op zijn Friesk schreeuwen. Ja, op zijn Friesk, maar dan is het maar correct hoe je het uitspreken. En dan kun je alle mogelijke combinaties bedenken. Wel of net maar een D beginnen, of gin, of shin. En of gin tonic. Gin tonic, precies. En beide weten ze het. Dubbele punt, maar die dubbele punt, ja, die is goed duidelijk zijn, dus die mag je hem toch maar opschreeuwen. En dan het laatste stukje van uw dicté. 1 keer gaan wij waarom. Dat uw baan het ek maatje kennen. En dat gaat terug, want wat een Fries in de kop had, had er net in de kont. Nou, dat weer net zo dreig, denk ik. Maar 1 keer om elkaar vast, dus? Ja, 1 keer om elkaar vast. En ik wil 1 eens wel mijn haatletter hebben, want dat is een citaat. Gene wij waarom, denk erom waarom geen dakje op waar, want dan zou er waarom staan en dat is meer een vraagwoord. Waarom zitten wij hier? Nee, wij gaan waarom. Dat us mijn streekje ben, die R maakt erin en geen dakje op E, het ek maatje kennen. Maatje om elkaar? Ja, dat maakt on waar. Waarom? Dat nemen wij dan een geerstalling, een samengesteld woord. En die schreeuwen wij, krijgt als in het Nederlands en ik het Duits on. Maar het Engels is daar volle vrijer in. Die doen een heel soort woorden los. Maar goed, we zijn niet luid. Ja. En dat gaat terug.
Nou, Geert, dat zeggen ze wie Geert, maar we schreeuwen het als Giert, maar IE. Want wat een Fries met een haatletter in de kop had er net in de kont met een T. En daar zetten we er een punt achter. Komt als laatste woord van deze speciale editie het Fries Dicté 2018. Ik wil je vragen om alle flaters bij elkaar op te tellen en rugs boppen oen op te schreeuwen. En als er nog vragen binnen, dan kunnen we de letter even op rondkomen. En de beste dictées worden ik nog naisjoen aast in het skoft. Nog extra naisjoen, ja. Dus we stellen de goed naar zin. Je mag alle dictées om elkaar terug, Jan, naar achteren. Het totaal aantal flaters met rode pennen op een vakbond. Bij het hokje flaters. Het is heel simpel. En dan alle dictées graag om elkaar terug, Jan. De persoon achter je. En daar staan er achterom de dames en heren kleer om de dictées in te nemen. Dit wie deel 1 van het Fries Dicté. Ik jerk een beetje om mij heen van 32 flaters. Nou, dat is helemaal net zo onaardig. Nou, dat is ongeveer misschien wel het gemiddelde. Dit wie dus deel 1. Over een jelloeren, dan ben we de weg. Wij gaan nou eerst het feestteam bij de met name fondjes. Ik zou zeggen, oorlazen van de finale van het Grut Fries Dicté 2018. Dit programma wordt mij mogelijk maken door de vereniging Freunen van Omroep Friesland. Nee, 18 hier is het legendarische muziektheaterspektakel Summertime weer waarom. Met onder oren de kast, Pieter Wilkes, Maaike Schuurmans, Johannes Riepma en Freek Smink. Voor het concert is lekker eten maar rijtsen in de Frieske brouwerij. Voor kaarten, zoek op summertime2018.nl. Bij Wooncentrum S van den Berg in Nijbeets word je lokkig van de prijzen, want het is happy sale. Bij kwattingen ongeveer 60%. Kom gauw naar Wooncentrum S van den Berg. Goede gesprekken met familie en vrienden, lachende kinderen en het sissende geluid van de barbecue. Ja, daar geniet ik nu volop van. Dankzij Beter Horen. Wilt u ook van de zomer genieten? Tijdens de zomerprobeerweken kunt u bij Beter Horen gratis en vrijblijvend een hoortoestel op maat proberen. Maak snel een afspraak op beterhoren.nl. T-Mobile heet je welkom in een wereld zonder grenzen. Want op het snelste mobiele netwerk van Nederland kun je unlimited muziek streamen, unlimited online shoppen en, waar je maar wilt, unlimited voetbal kijken. T-Mobile Unlimited voor €35 per maand. Een beetje opticien heeft toch een scherpe brilactie. Maar ben ik dan wel echt voordelig uit? Open je ogen. Bij Hans Anders wel, want bij een montuur zijn de glazen nu helemaal gratis. €6,50 korting op je Unlimited abonnement? Combineer het dan met tv en vast internet thuis. Want wie combineert, verdient meer. Open je ogen. Nu met gratis glazen bij een montuur. Kom naar Hans Anders.
De Frieslandpost. Voor iedereen die van Friesland houdt. Omdat onze cultuur niet in 1 jaar geschreven wordt. Word nu abonnee en geniet deze zomer van 3 gratis zomeredities en een Frieske windzak. Kijk op frieslandpost.nl of bel 0513 683314. In deze aflevering van Ronte zorg je dat de fruitbjemmen planten worden in de tuin van Snits. En het kunstwerk in Orde Bekeep wordt op zijn plak zet. Ecoloog Rupmenzwerver is in het Boedendikslaan om het onderzoek te doen voor de natuurtoets. Dat is een eerste voorwaarde om de terp van de toekomst bouwen te kennen. Er ben je 2 wetten van toepassing. Dit is een Natura 2000 gebied, omdat het zo bijzonder is. Dus alleen nog de meest bijzondere natuurgebieden in Nederland die bij dat Natura 2000 stelsel. Dus daar binnen vrij strikte regels voor. Dus daar moet aan toetst worden. En wat altijd van toepassing is, dat is de wet natuurbeheer. En dat gaat over beschermde soorten. Dus die geldt overal in Nederland. Daar moet altijd onderzoek naar gedaan worden. De ecoloog zal beschermen of er ook beschermde planten of beesten voorkomen in dit gebied. Dit is zeegerst. Dat is een van de plantjes, een van de zeldzame plantjes die we hier verwachten. Hier stiert het wel aardig massaal. Dus we zullen zien of het op nog meer plekken stiert hier. Gaspiepers zag ik vliegen daar. En weer stroomliep in de vierte. Oh, daar heb ik een gaspieper jong nog. Dus daar ken ik nog een nestje. Ja, als er conflicten binnen met de natuurwetten, dan proberen we daar oplossingen voor te vinden. En dan moet er een ontheffing overvregen worden bij de provincie. Om stukjes aan te lezen. In Orde Bekeep is het feest. Het kunstwerk is een paar dagen geleden te plak zet en juni is de officiële opening. Middags inspecteren Wim Molenaar en Kees Poot de boel en moertje Dennis Benedictus van Steeds Bosbeheer. Die van het begin al de groep stiepert bij de plannen om de bosken van Orde Bekeep om te vormen naar de oorspronkelijke parken van Roodbaard. Ja, best. Mooi. Wij kijken terug hoe we dit hebben gedaan en nemen dit als schoolvoorbeeld voor andere projecten. Dus ik heb hier al met andere plaatselijke belangen zijn we hier geweest, of met andere organisaties. Maar we hebben dit zo opgezet, dit was onze visie, daar wilden we naartoe. En hoe kunnen we dat in gezamenlijkheid doen? En wat kunt u in uw eigen dorp of in uw eigen streek of met uw eigen organisatie daaraan doen? Vaak is het even leren wat mogelijk is. En het gesprek aangaan altijd, hè? Dan met de nieuwe groep. We willen veel dingen doen, vinden we leuk. Maar we moeten niet gaan zeuren over formuliertjes en zo. Daar houden we helemaal niet van. Dus een beetje voorbereiden, voordenken, oké. En voor de rest veel doen. En geen formaliteiten. Ik hoop wel dat er veel navolging vindt. Want uiteindelijk, dit is zo'n prachtig project. En zo zijn er veel meer projecten mogelijk. Alleen kom ik er weer op terug als het van onderuit opgezet wordt. Nou, en als je dan zulke mensen naar Dennis dus ontmoet, ja, dan lukt het altijd. Het had heel wat strijd kosten, maar de buurtuin in Snits is hartstikke. Joert worden 30 fruitbjemmen planten en de buurt helpt me machtig mee om alles van elkaar te krijgen. Ik zit er nog een god noemen Fjouwer, dat maakt Discovery. En de Jona Gold? En de nummer 2 die maakt er in die grententuin. Het is die combinatie van dat het eigenlijk voor ieder wat wils is. He, voor Lietsenberg, maar oudere mensen komen hier graag even herinneren. Dus ze hebben wel interesse wat hier ooit gebeurt.
Ja, dit was, het was braakliggend terrein, zonde. En er was voor de kinderen ook verder helemaal niks hier. Dus ja, dan is het hartstikke mooi dat dit verwezenlijkt kan worden. Dus ja, hartstikke mooi zelfs, zeker weten. Dit is wel echt de kers op de taart, meer zullen het dan maar zeggen. Dit is echt zo mooi. Ja, die BEM, nou ja, we beginnen wel jongen, in mei wie dat. Maar als het dan hier komt en Wico had natuurlijk al die BEM uitzocht, wat geschikt weer. En dan wist net precies wat er komt. Maar het is prachtig. Ja, ik zeg hier even of er leefgebied is voor de wetterspitsmoes. En die wetterspitsmoes die jaagt ik voor een groot deel onder water. En daarvoor had er speciale aanpassingen aan de poorten en de stut, zodat er een soort zwemvliezen, zodat die beter zwemmen kan. En ja, ze vangen ik visjes dat ben behoorlijk zeldzaam. In de Boetendiekslaan bij Blijja onderzoekt het ecoloog Rutmer Zwerver welke planten en dieren mogelijk in de verdrukking komen bij de bouw van de terp. Vaak is toch blijken dat er wel een oplossing te bedenken is. Planten die kan eventueel verplanten worden als dat nodig is. En het kan ik wezen dat planten zoveel hier voorkomen dat we zeggen van nou ja, als er een peer verdwijnen is dat net zo slim. Voor breedvogelsoort wezen kennen dat er een bepaalde periode hier geen meesten komen kennen bijvoorbeeld. En ja, dat binnen maatregelen werd gewoon tinken kennen. En de exacte locatie van de terp leid ik nog net vers. Dus die kan ik op een plek onlitten werd het minste schade doet. Hier begint het hele verhaal. Hier bij Vredewoud, dit was de oorsprong van de wandeling. En dan hier vandaag gaan we naar het Sterrenbos toe, achterdoor naar Molenbos 1 en naar Molenbos 2. En dan naar het Koepelbos en dan uiteindelijk weer hier naar het centrum van Oldenbekoop weer terug. Dat is de basis van het hele verhaal. In Oldenbekoop is het tijd voor de onthulling van het kunstwerk. De kroon op het werk van het Koepelbos. Ik ben er trots op dat ik jullie mag bedanken dat dit is gebeurd. Ongekend wat wij hier met elkaar neer hebben gezet. Bedankt. 1, 2. Hey! Hey! Bedankt. Ja, doe maar eens op een kraan. Ja. Kom. Wethouder Mirjam Bakker van de gemeente Zuidwest-Friesland is er ook. Ze is onder de indruk wat er al jaar dien is door de buurt. Ja, dit zijn stoofperen. Ja, ze hebben zelf alles uitgezocht. Nou, ze plaatsen nu alles zelf. Dus dit zijn wel de projecten zoals wij ze graag willen zien. En wat vreegt dat van ambtenaren? Ja, soms even op de handen blijven zitten. En met name faciliteren, ondersteunen, meedenken. Soms misschien eens out of the box denken. Maar ja, het is toch wel een andere manier van werken. Maar de mensen die hiermee gewerkt hebben vanuit onze gemeente, die vonden het allemaal fantastisch. Ja, ik ben er 8 jaar heel erg mee bezig geweest. Ik denk dat het dan goed is dat er weer naar mensen komen, maar naar viewer, naar ideeën. En dan word ik natuurlijk heus hageknipt en gewoon onderhoud en mij bezig houden. De mei, ik ben altijd dwan. Maar dan net meer voortdurend vergaderen en dingen regelen. Gewoon mei dwan. Was nou het stokje wel overdragen? Ja. Ja, dat is wel de bedoeling. Bist daar wel aan het? Zoek het wel los laten kennen? Ik weet het niet. Ah ja, ik ben je er gewoon. En het is ook net de bedoeling dat het helemaal los is. Het is de bedoeling dat we het mij qua dwang hier. En dat die bestuursleden, die hoeven dan ook net meer zo intensief te investeren als wat wij al hier in dingen hebben. Het is natuurlijk een enorme strijd om het kleer te krijgen, maar nou ja, je doet het voor. Ja, ik ben heel blij. Vorige weken is het voor de Pijnemieren de beslissende reisgekomsten. Komt de ontwerper van de terp van de Takkams naar Blijja en komen we in de kunde met het project in Koudem. Wil je al meer weten over de projecten? Zoek op romte.tv. Ik ben gewoon heel blij. Ja.
Ja, het is gewoon een wonder dat het zo is. Bij Wooncentrum S van den Berg in Nijbeets word je lokkig van de prijzen, want het is happy sale. Bij kwattingen ongeveer 60%. Kom gauw naar Wooncentrum S van den Berg. Hoort u alles goed? Doe de gratis hoortest tijdens de Schoneberg Hoortestdagen. Kom langs op 28 of 29 juni. Kijk op schoneberg.nl voor de openingstijden. Het is bijna zover. De nieuwe droomsalaristrekking van de Staatsloterij. Met een hoofdprijs van 30 jaar lang 10.000 euro netto per maand. 1 juli kan het gebeuren. Staatsloterij. Je hebt nog 4 dagen om je 1 juli lot te kopen. Een beetje opticien heeft toch een scherpe brilactie. Maar ben ik dan wel echt voordelig uit? Open je ogen. Bij Hans Anders wel, want bij een montuur zijn de glazen nu helemaal gratis. Echt, een kapotte wasmachine vlak voor de voorstelling. Vergeet jullie mijn cape niet? Machines gaan altijd kapot op het slechtste moment. En dat wordt vaak veroorzaakt door kalkaanslag. Elk jaar gaat er tot 1 kilo door je machine. Nu is er de nieuwe Calgon 3-in-1 formule. Dat neutraliseert kalkaanslag en voorkomt storingen bij elke wasbeurt. Geen kalkaanslag meer, bescherm de machine. Uw was en uw machine levert langer met Calgon. Open je ogen. Nu met gratis glazen bij een montuur. Kom naar Hans Anders. De Omroep Friesland cultuuragenda van deze week. Wil je ook adverteren in de cultuuragenda? Bel je Omroep Friesland Reclame. Het zal bij u het komende weekend net direct 30 graden worden. En het komt mooi verrekking van een wat eerste wien. Ja, die komt nog van het wat koelere zeewetter. Aan de andere kant, het zal wel warm en warm worden. Joen en vannacht. Joen, flink wat zinnen. Vannacht vrij helder. Temperaturen zijn 12 graden op de eiland 14 graden. Dan de wien uit het maat eerste mei en die is zwak of matig. Morgen een dag met zinnen en flink wat zinnen ik. Morgen een dag met warmte, zo'n 24 graden op plak 24. Maar aan de andere kant stiet ik nog wel wat wien. Uit maat eerst waai en die wien is matig en vrij krachtig. De vrij krachtige wien zou uit een trog. In de jontijd warmte en dan op naar het waren van de dagen die volgen. Nou ja, dan komen we een vreedje in. Maar een wat legere temperatuur, even wat minder warmte. 21 graden, nog altijd een warme dag, nog altijd een simmertemperatuur. Als je zucht in de sneeuw, wordt het zo'n 24 graden. Hast volop zinnen een stroendag. Ik een stroendag op snij, maar zo'n 24 of 26 graden. Dan hebben we het top simmerwaar. En de wien, die blijft maar in het nat eerst zitten. Nat eerst, snij wat meer eerstelijk. En die blijft ik meestens matig. We moeten morgen, maar weer even in het simmerwaarsje. Mag je weer bij Beppe iets van huis? Op het Amelon? Ik bel je Beppe wel even. Ja! Ze komen eraan, maar snel ziens. Mijn oor binnen ze erop. In een oeren van een keukeninjouwer naar Beppe op het Amelon. Het kind kwam maar zo'n €50 extra. Er is helemaal niets krom aan deze bananen. Het zijn namelijk Fairtrade bananen. En als het om fair gaat, gaat bij Coop niets te ver. En dus verkopen wij steeds meer Fairtrade producten. Hé, dat is niet fair. Coop, zo maak je samen het verschil. Goede gesprekken met familie en vrienden. Lachende kinderen. En het sissende geluid van de barbecue. Ja, daar geniet ik nu volop van. Dankzij Beter Horen. Wilt u ook van de zomer genieten? Tijdens de zomerprobeerweken kunt u bij Beter Horen gratis en vrijblijvend een hoortoestel op maat proberen. Maak snel een afspraak op beterhoren.nl. In de actie bij Coop en coop.nl. Kersen 500 gram voor maar €1,64. En alle heksenkaas nu 1 plus 1 gratis. Als ik heel hard aan je denk, kan ik je bijna zien. Je armen zijn zo sterk.
Samen met mama moet ik altijd lachen om je gekke grapjes. Ik mis je wel vaak. Maar ik weet dat het is omdat je iedereen over de hele wereld helpt. En als je dan weer terug bent, dan ben ik super apetrots. Lotte draagt de witte anjer voor haar vader. En 111.000 andere veteranen. Wonderland Kaukar, net over de grens bij Arnhem. In een mooie omgeving, all-inclusive genieten van verschillende restaurants en live entertainment. Boek nu op wonderlandkaukar.eu. Een beetje opticien heeft toch een scherpe brilactie. Maar ben ik dan wel echt voordelig uit? Open je ogen. Bij Hans Anders wel, want bij een montuur zijn de glazen nu helemaal gratis. Een verblijf bij Wonderland Kaukar doet wonderen. Boek nu op wonderlandkaukar.eu. Open je ogen. Nu met gratis glazen bij een montuur. Kom naar Hans Anders. Ik heb wel eens vaker, zei het nog goed. Nou, ik zei, ik ga maar naar mijn stuurhut daar. Je krijgt als je op een vrachtschip zit, no? Of op een veerboot een beetje, no? Zij zit daar erin. Dit drink ik al jaar eigenlijk wat in. Ik zit hier graag, ja. Dit is wel jouw hakwat? Dit is mijn huis. Mijn tweede huisje. Koosjehuis. En wat weet voor simmer? Ja, een simmer van alles. Mooi waar, slecht waar. Maar een heftige simmer. Nou, ik bedoel, eerst mooi die Duitser. Ja. Ja, net iedereen keer varen. Ik denk, al eerst krauwerij. En ik ga in huis zijn. En op een gegeven moment, en hij stond te filmen op de telefoon. En in één keer wie het maar de hals in die beton rond. Bats. En toen werd hij een beetje raar. En toen dukkelt hij van de boot af. En dan weer die onder, en ik kwam uit bed en dan zonk die weg. Fup, wie die wegvoert. Nou, toen ben ik er gewoon heen gesprongen en dan heb ik hem eruit hellen. Hij een beste snee in de holle. Maar jou bent een fot achterom. Ja, dan denk ik zo gebeurd en hij zei fut, plomp. Dan ben ik er gewoon heen gesprongen en heb hem eruit gepakt. Nou ja, dan zit je het laatste 11 uur in een nat pak op een bregen. Ik denk, ja, van mij, op een gegeven moment had het weer wel warm, maar ik dacht, bloed, drup, het weer een zwembad hier in het dak. Er heeft maar wat wijlen en wat doen. En wat trui, spullen, ik denk, ja, wat moet je nou? Maar nou heb ik een extra reservekleren, niet een auto. Oh, dat neem je nou te Ja, ik heb een broek en ik heb een trui en ik heb een badhanddoek. Ik denk, als het werk gebeurt, dan heb ik toch droge kleren. Zo, hij is er terug. Dan wacht je op een klant. Maar hij heeft altijd varen, ik ben erop geboren. Ik heb zelf een wenskiphond. Ja, anders zijn scootieskippers. Ja, een scootieschip is een letter, hij is een grutterskip gekocht. Jo, ben je nog steeds op een skip? Ja, ik ben hier op een wenhark. Ja. Het wetter zit jou vol. Ja, het zit in die bloed. Het einde, dat komt er haast weer om. Ja, het einde komt er weer om. Ja. In november, dan is het gebeurd. Ja. Dan geef het hokje het helemaal in. Ja? Ja, kasten en dan gaan we scheenmeidje en dan overal hier. Dan weer op een bijeenkomst. Dan heeft het spul toch wat scheen. Dus nog een paar weken? Nog een paar weken. Dan moet je dit fort weer verlitten. Dan moet je weer het hok weer verlitten. Ja. Nou ja, opnemen we ochtend. Doe drinken, niet opvaren. Maar daar in de gang erin deze. Ja? Deze wil ik nog eens. Het ding slecht waar komt gewoon naar de kachel. En heb je er dan ik wel even zin om vrij? Of? Ja, hier komt, ja, wel, jawel. Nou, op een gegeven moment denk ik, we even met de brei gefut. De boord wel even een hand. Maar ik heb het al wel wat mooi met het wetter. Ik vind het. Laat ze maar komen. Hij van mij het hele hier wel terug in. Dit wordt brood voor de boeien, dat zie je wel. Er zit er soms nog wel wat aardigs tussen? Jawel. Ja, er zit soms nog wel na naar spul, mijn kaartje en al. Maar dan gooi je meestal gewoon naar je dingen vet. Jawel.
maar de koppen erbij hebben, maar het zien dat de ritsen wel goed binnen. Wat plakken wat smarig is als kind voort, dat gaat voort in de zak. Dat gaat verplegen de hels. En dat hele smarige stikkende ding, ja, dan gaan ze weer om, want dan kan in een griezenzak en dan gaat het stort. En wat gebeurt hier maar? Er zit al in verf in, die komt gewoon uit het stort uit, die brengt. Nou, die moet dan nog wel aan. Nee, dat moet ik wel voor. Als het goed is, dan gaat het in de bak. En dan is het maar correct van, ja, is dat wat verkeerbaar voor de winkel. Nou, wat zei je van Marijke? Kent nog of? Ik zal even zien. Ik ken wel je maaien. Goed keer niks van. Goed keur, nou mooi toch? Krijg nog een tweede leven. Ja. Hier dus een zak in de hand, we zitten op die kant. Toen dacht ik al, dat is ook net lekker. Kattenbakvulling. Zo'n krijgen we wel smalige klein ben, dan smieten we het eigenlijk voort neer in de zwarte, dan zien we het net in naai. Er zit echt een rotzooi dus tussen. Dus het is nou soms al wachten van wat komt er tussen mij. En de verrotte jou met je hand tussen terug? Smarige hand, dat zei me niks. Nee. Was kan we kleden? Ja, handwas kan we kleden, ja. Nee, ik denk dat het van thuis uit mij gaat. Ja? Ja, dus hij bij de gemeente aan het werk. Dus die zit op een vuilnisauto. Dus het zit in de game? Het zit in de game, ja. Ik wie altijd thuis, want ja, ik hier ben, dus dan kun je stek net voort. En die ben nou als haar groot, dat die redden hun nou wel. En de jongste sectie, dat was dus 34. Wat een verschil. Ja, tussen die twee zitten er nog 8. Hij gaat zien ben? Ik ga het zien ben. Dus, haast het zien ben uit huis en toen dacht je, nou wil ik wel weer eens aan het werk. Ja, dan dacht ik van, nou kan ik wel weer eens even zelf voor mezelf wat doen. Ik ben hier 2 dagen in de week. En dat is vrijwillig? Ja, dat is vrijwillig, ja. Wat bijzonder dat je dat doet. Je kan ik thuis zitten. Ja, maar dat vind ik niks. Ik wou wat om handen hebben. En dit gaat weer in de verkeer? Dit gaat van verkeer, ja. Hoeveel stukjes kleding heb je hier op een dijbel net terug de hand? Een hele protte. Een hele protte. Jouw ierbasis is toch 200 ton. En dat krijg je hem allemaal terug de hand? Dat krijg je wel terug de handen, ja. Dat is wat. Kom die nest uit, jongen. Het nest van Verlina. Spoor die op de gardine. Spring eruit de dag is na. Yes, de klokken. De taak komt erop om daar.
zet hem vol mij aan de kei. Die doet al wat van fine, let de zinnen van die skine. Ja, de vogels doen best vrij. Viel de groen, viel die boel, voor altijd van poen en daar. Van waar stond er je best? Want ik ken daar niet mij mooi in die dromen. Nee, wist toen nog niet best. Zet in Tosken in een night. Zet in Tosken in een night. Ja, het verleden me nu achterwege geweest is geweest. Hoe wil ik de tijd te vernemen het zeggen zodat je het weet? Ze hebben geklaagd. We hebben beleven, maar de verhalen ze hebben gelezen. We hebben ervaren, we hebben bewezen. Klim op die wolk, als willen we komen de hel tot ons leven. Wij aan het vallen als wieben, wij met de noorden wie mee. Op land over zee van de stelling tot Staafre. Kennen obstakels, dat is met gevaren. Als met de haring, de pauwen, met dammen, bruggen we vader. Nu staan we bruggen en lachen we samen. 6 uur thuis, alle aan tafel. Waar je ook bent, ben waar je vandaan komt, waar je ook gaat. Je mes is klaar op de veilige haven. Laat ons zorgen, we waren de toekomst is daar. Die langer meer slapen, je dromen zijn waar. Met z'n allen aan tafel, we verbinden de schakels. Met z'n allen nu samen. Met z'n allen aan tafel. Met z'n allen aan tafel, we verbinden de schakels. Met z'n allen nu samen. Met z'n allen nu samen. Die is de wolken verwaast, juster wie is maar de kleur en weer verwasken. Zet in Tosken in een naaie dier. Met z'n allen nu samen. Zet in Tosken in een naaie dier. Vertel maar waar is de bloed is, en ik zie snij dat het bloed is. Dat is mij al in bloed zit. Dat is mij al in bloed zit. Met z'n allen nu samen. Op een mooie simmerdag, ik zeg wat is in dan boord. Mijn hart sloeg, zij zegt naar mij. Ik kreeg de vrommers van de broodse stad dus. Rest er op mij, oh en jongen, knip er jocht in mij. De tijd stier stil, mijn lieve vers. Dus ze waren simmerdag met mij. Bij mij, dus leven in Friesland. Ja, leven in Friesland. Dus leven in Friesland. Dus leven in Friesland. Ja, leven
ik toch maar een wikkel netten. Zeg ik haar een bidden, de Frieske vrouw. Ze haar krijgt wat meer, ze weet nuchter lang in bloed. Sappen recht ze kreeg, jongen, ja, ligt mij razen uit mijn longen. Want doe je bij mij, er is leven in Friesland. Leefde in Friesland, er is leefde in Friesland. Er is leefde in Friesland, ja, leefde in Friesland. Er is leefde in Friesland. Maar pak de leefde en dit haar weer net gaan. Zo de leefde, zij is tijdloos en onmisbaar in bestaan. De leefde, zij zal komen en de leefde, zij zal gaan. Maar wees net bang en haar leven liet mij. Jongen, ja, liet mij razen uit mijn longen. Want oh, ik promise, doe jest bij mij. Er is leefde in Friesland, leefde in Friesland. Er is leefde in Friesland. Er is leefde in Friesland, ja, leefde in Friesland. Er is leefde in Friesland. Hij vocht met de zwarte bouvier. Hij zat het beest bovenop de rug. Hij zei waar een vermaak met dat hevige kraak. Daar keek zo dat beest in kaak. Met z'n allen. Wat een grote Zwitser is die vent. Hey! Wat een grote Zwitser is die vent. Hij is van dat soort dat bij lange aan niet spoort. Ik geloof van hem dan ook heel. Ja! En hij zei, ik vuur een huisdier ha. Een gorilla, dat leek mij wel wat. Maar het waren mijn zin, want ik had geld te min. Dus mijn vrouw ruilde ik in. Ja! Wat een grote Zwitser is die vent. Hey! Hansies! Wat een grote Zwitser is die vent. Hij is van dat soort dat bij lange na niet spoort. Ik geloof van hem dan ook geen woord. Ja! Ik speelde laatst in een bruine kroeg. En het vaak lekker hier een mooie volle bak. En niet hoor ik een brul, hey onnozele sul. Stop als met die flauwekul, wat zien we nou? Wat een grote Zwitser is die vent. Wat een grote Zwitser is die vent. Hij is van dat soort dat bij lange na niet spoort. Ik geloof van hem dat ook niet precies, Wat een grote Zwitser is die vent. Kom op, die man! Wat een grote Zwitser is die vent. Hij is van dat soort dat bij lange na niet spoort. Ik geloof van hem dan ook en door ons hier. Wat een grote Zwitser is die vent. Hey! Wat een grote Zwitser is die vent. Hij is van dat soort dat bij lange na niet spoort. Ik geloof van hem dan ook geen woord. Ik geloof van hem dan ook geen woord. Ik geloof van hem dan ook geen woord. Dankjewel meester. Liedjes van Doe de Bleker.
Zoek ze eens even op. Kom eens wat vaker. Gezellig. Dit programma wordt mij mogelijk maken door de vereniging Freunen van Omroep Friesland. Dit is de finale van het Grut Fries Dicté 2018 live vanuit Oldenhouse Tjerkhof hier in Leeuwarden. De dictées binnen Nijsjoen en wij weten waard de 6 finalisten binnen. Maar eerst, Hendrik, voorzitter van de jury. Hoe is dit Grut Fries Dicté 2018 makken? Het is heel goed makken. Oorjaren dan hier de winnaar zo'n 8 jonge flaters. En nu heb ik gond met 2 en 3 flaters die in de finale komen. Maar wacht even, is het dan geen 1 met 0 flaters? Geen 1 met 0 flaters. Oh, dat valt me raar hoor. Maar het wordt dus wel makkelijker. Duidelijk, ja, makkelijker. Ja. En dat is, of minder moeilijk? Wout? Komt op hetzelfde. Minder moeilijk. Oké. Arjen, Do wist waard de 6 finalisten binnen. Zij zullen strijden voor kaarten voor de Stormruiter, een lekker etentje. Maar vooral voor dat gouden dakje. Hou eens net langer in spanning. Waar binnen het? De 6 finalisten. Niet aan zijn strijden zullen om deze prijzen. De eerste is Matje Miedema. André Looyenga. Hans Weijer. Willem Duif. Maaike van Diek. En de laatste, Wopke Bergmans. Dat zijn de 6 finalisten. Bij Haren zullen we aan in de finale spelen. Nou eerst muziek van Gaatse Bosma. Oké, en dan wordt het met de stier van een feestje. Joh, lang en al in spanning zit met binnen geleerd mij. Bij jou een gas, met de stier van de laatste. En lokwees, geen succes, hè, kom aan! Elste joe zit ik op een bank. En krijg ik nog voorzitter een slokje drank. Ik zet de tv uit en ik rin naar mijn kroeggitaar. En onderwijs denk ik heel goed mij. Rest de rommel is de wermdij. Dan pak het wie, dan is de roer als klaar. Oké, komt ie aan. Dit is de laatste, de allerlaatste. Nee, ik maak nou echt op huis on. Nee, net zo volle, krijg je niet de holle. Ik wil altijd het is aan maar mooi. Maar wat ik zie is al toch, maak het net uit. In huis café. Ze skinken je maar terug, als is ik nee. Oké, komt ie aan. Ho! Lekker! Oh! Ho, ho, ho! Yeah! Het is juist geweldig. Het is echt fantastisch, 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 fantastisch. We gaan beginnen met het tweede gedeelte. Maar een spulbrekker ben ik net. En van een slokje had ik echt wel verlet. Dus zee zit nog vooruit. Nog eentje kwart onderwijs. En dat de kroeg nog niet waar is sluit. Denk ik, hoe kom ik moet een onder nou uit? Die wekker biedt al om een uur als prijs. Oké, wees het once again. Dit is de laatste, de allerlaatste. Nee, ik maak nou echt op huis on. Nee, dat is zo vol, ik heb hem in de holle. Ik wil altijd het is aan maar mooi. Maar wat ik zeg is af toch, maak het net uit. In huis café. Ze skinken je maar terug, als is ik nee. Oké, once again. Ho, ho, klappen. En daar is hier de finalist. Ik had het hier respect van. Ik dwarste het, doe het zelf net door. Misschien dat ik op een relatieve play van ben. Maar voor eerst dan net. Lekker! En was betiert ben ik min. En
wil mij net sableert, maar ik weet hoe het gaat. Als er een volgles van mij stiert. Ja, dit is de laatste, de allerlaatste. Nee, ik maak nog echt op uw spoor. Niet net zo voor, je vindt niet meer horen. Ik voel al bij het is samen moor. Maar wat ik zeg is op top, maar kunt net dus. Dit is café. Ze skinken hier naar terug, als is ik. Skinken hier naar terug, als is ik. Ze skinken hier naar terug, als is ik. Nee. Oh yeah. Gaatse Bosma. Dankjewel. Dankjewel, Gaatse. En wij staan hier dan nog op het Oudehuis het Kerkhof met de laatste size. Want je bent vanzelfs al jaar hartstikke goed. En Oosta geef. Maar nog één keer een heel goed applaus voor de size finalisten. Maximaal 3 flaters. En ik ga niet direct de allerlaatste informatie binnenkrijgen over Wout senior en Wout junior. Ja, tromgeroffel. Wout senior, 34 flaters. Ja, dan moet je voor applaudisseren, hè? En dan komt het. Wout junior, tromgeroffel, 23 flaters. Dus dat is in elk geval Hoentrog junior. Maar dan nou. Waar wordt de winnaar van het Fries Dicté 2018? 6 finalisten. Ik lees aan ze een zin voor. En uit die zin moet hij hem in een woord schreeuwen. Op het bordje wat van hem luidt. En Hendrik, mijn steun en toeverlaat, zal dan vertellen hokker woord dat dan correct is. Wat het fout had, valt gelijk aan en je je met een walk of shame naar onderen toe. Ben je hem er klaar van? Oké. Zullen we makkelijk beginnen? De eerste zin. Wosto vla als yoghurt als nijgezetje. Wosto vla als yoghurt als nijgezetje. En dan gaat het Hendrik om het woord yoghurt. Hoe schreeuw je yoghurt? Nou, dat is ze. Matje, Willem, Maaike, André. 43 winnaar trouwens. Wopke en Hans. Nou, let me zien. Hoe schreeuw je yoghurt? Ik zie mij CH. Ik zie mij GH, CH, GH. Ja, dat is het eigenlijk. Zeg het eens, Hendrik. Het is yoghurt met Y-O-C-H-E-R-T. Het is mijn CH. Dus de meesten met een G, die verlitten het podium. Dirk je het André, 43 winnaar. André, ik mag toch even naar die ta. Bij het eerste de beste wut, gisto vreselijk, want dat kunnen we maar eens allen concluderen, de mist hij. Ja, dat is ja. Maar toch wel knap, hè, dat is. Het is net oors. Een applaus voor André en voor Hans en voor Willem. Is het tafel trouwens, dat de trein mooi nou al hier van het podium wordt hier? Is dat tafel? Vraag 2. Even de botjes wissen, even skiermaatje. En ietsje grutter schreeuwen. De volgende zin. Waarom verschoelen die mij een boek efter de boeken bij hem? Boeken? Waarom verschoelen die mij een boek efter de boeken bij hem? Boeken. En dan gaat het om het wit. Boeken. Boeken. Waarom verschoelen die mij een boek efter de boeken bij hem? Boeken. En dan gaat het om boeken. Nou, lid me zien. Matje, Maaike, we wachten nog even op Wopje. Lid me zien, Wopje. Boeken, het is alle treien als het schreeuwen met uw dakje. Is dat goed? Dat is gewoon goed. Dat is gewoon goed. We zullen het ietsje dregen, maatje. En het kind dus zou wijzen, als er 2 binnen die het fout hebben en 1 is het goed, dan is de winnaar dus gelijk bekend, hè? Sint-Treien. Ik heb trouwens ooit Frieske les van Maaike, dus ja. Ze leren rest Fries. Sint-Treien. Woepstie. Ik heb het net betocht, hè?
Woepstie, er zit in hier een hoen. Koestie. Om hokken we het het, Hendrik? Ja, hokker, hè? Koestie. Koestie natuurlijk. Dus, hoe kroost Koestie? Even skimmaatje. Koestie. Wopke die vreegt om help van Hegerhoorn. Koestie, hoe kroost dat? De laatste nog. Even wachtje. Litmesje en Matje. Matje en Maaike hebben het beide op dezelfde wijze skreun. Wopke doet het mij uw dakje. Als Wopke het goed had, dan is zij de winnares. Zo is het gewoon hebben. Maar ook jij allemaal. Ik jij allemaal. Och, dan kist het net. Ik ken het net letten. Nee, want de letter dat ik hem zag, die staat net in je woord. Daar moet ik nog een D in. Het is koest die. En koest, dat maakt met OE. Dus eigenlijk... Geef me nog een vraag verder. Ze had alle drie fout, maar ze mag gewoon steen blijven. Maar toch nog een happy end, hè? Want ze binden nog. De vierde vraag. Op de televisie wie een natuurfilm met nieren, liepen en skierroeken. Op de televisie wie een natuurfilm met nieren, liepen en skierroeken. En dan gaat het om? Skierroeken. Skierroeken. Dan ben je gewoon die denken van, wat ben dat? Dat ben vogels. Ah, nou. Dat verwacht je net, hè? Zo'n intelligente opmerking. Je zult ze net een soort, want de gewone rook die zwart is, die zul je volle meer. Oké. Deze soorten, die had ik wel wat grieze wietigs bij hem. Daar stop maar middagsdekkers. Wil ik je verder? Skierroeken, ze hebben het alle treien op dezelfde wijze skreun. Maar is het goed? Het is dus keer helemaal goed. Dan moet je ze op een nij steen blijven. Ja, het is wel de crème de la crème, hè, wat je zit. Laatste vraag, laatste zin. En oors doen we een shootout. En Gay Friesk is dan erop of eronder? Erop of eronder, ja. Oké. Laatste zin. Van looiegiet wordt men net beter. En dan gaat het om? Looiegiet. Dat dacht ik al. Looiegiet. Hoe schreeuw je dat? Van looiegiet wordt men net beter. Matje, Maaike en Wopke. Looiegiet wordt men net beter. Wopke nog? Looiegiet, het is alle jaar weer op dezelfde wijze skreun. Zat ik het heel gauw ja, dit ben diehards, dan hebben we alle treien weer goed. Alle treien goed. Ja, dit wordt nachtwerk. Dit zit net op. Ik zou zeggen, we doggen erop of eronder. Dus, ik vreet je om de grutte redenknop. De grutte redenknop. Want deze, kom er even bij. Juryvastzitter. Hendrik. Kon je hem nou net regelen worden bedenken? Voor die hier weer voor reserve. Maar ja, nou moeten we dus de redenknop. En de redenknop, dan is het in één keer gebeurd. Want de kandidaten, Wopke komt er even bij. Maaike en Matje. Alle jaar ongeveer op een meter van de redenknop. Dan stel ik aan ze een vraag. En dan gaat het echt om reactiesnelheid. En degene die het als eerste op de redenknop drukt. En dan jij je dit. Dan mag je het zeggen. Is het goed? Dan ben je de winnaar. Is het fout? De walk of shame. Ben je hem de kleer van? Nee, dat is ik zo. Walk, dit is gewoon de top 3, hè. Dit is de crème de la crème. Ben je hem... Ja, mijn K. Ben je hem de kleer van? Ietsje, een beetje meer uit elkaar. In de startblokken. In de startblokken. Dan gaan we los. Hoe volle keer staat de letter R in het woord leren. En dat is Maaike.
Nou zei ze. 6 keer zei ze. Is het goed? Dan is zij de winnaar van het Fries Dicté 2018. Hendrik Sijens, juryvoorzitter. Verlos ons! Ik tel zo'n. Oh! Helaas, Maaike. Mijn lerares Friesk. Dat gaat ze. Taske weer mooi, maar wel applaus, hè. Rikke. Riëren leren. Rood gerookt rood vlees. Je delen het dakje? Ja, maar er is maar één vanzelfs die maar de prijs naar hoe het gaat. Het gaat dus tussen Matsje en Wopke. Ik ga er nog wel in. Hoeveel keer staat de letter E in het woord gemeenteraadsverkiezingen? Gemeenteraadsverkiezings. En dat is Matsje. Wacht even. Zeg het eens. Wat denkt je? Ik denk voor 5 keer. 5 keer. Matsje denkt 5 keer. Als dat goed is, dan is zij de winnares. Is het net goed, dan ben je de winnares, Wopke. Tromgeroffel. Zeg het eens, Hendrik, is het goed of fout? Het is fout. Het is fout en dat betekent dat Wopke de winnares is van het Fries Dicté 2018. Ik hoop dat je het leuk vond om mij te doen om dit enorme, bijzondere Fries Dicté 2018 Skreeuwtrog Belmoed Sietsma. Jury, dank u wel. Gastheerland van Taal, dank u wel. Alle mensen die meedien hebben, dank u wel. Doe ik bedankt. Doe ik bedankt. En nog een hele gezellige jongen. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door de vereniging Freunen van Omroep Friesland. Haas had er weer een potvis bij. Dit keer net een fontein, maar een 40 ton zwier en 15 meter lang vis dat in de buurt van Den Helder Deergong. In Haas werd de potvis onderzocht om te zien wat nou